Welkom bij mijn hula hoop workshop. Ik vind het super fijn dat jullie er vandaag zijn. We gaan gewoon lekker veel lol maken. I like to dance and it looks like this. I like to dance and it looks like this. Ik begreep dat ze wat in hele leven in het teken zit van hoepels. Ja, hele leven bijna wel. Nou ja, en mijn dochter natuurlijk, 2,5 is ze. Maar dat zijn wel mijn belangrijkste thema's. Dus ik geef workshops mee. We maken ze zelf. Nou ja, mijn man Benno die maakt ze voornamelijk. Die is heel technisch. En ik heb er een heel boek over geschreven. Hoe krijg je nou een boek vol hoepels? Ja, er is natuurlijk een geschiedenis. Maar ook, ik heb ook interviews gehouden met bekende hoepelaars. Daarnaast staan er ook trucs in. Er staan in wat voor soort hoepel je wanneer moet hebben. Achter die lees ik al in hoepels. Ja. Wat is het verschil? Ik zal er even laten zien. Ja, mensen die vragen wat voor hoepel moet ik hebben, maar daar heb je met heel veel dingen rekening te houden. Het is toch met deze grootte veel makkelijker om je buik te draaien. Makkelijker? Ja, mensen zijn soms verbaasd. Die zeggen, nou doe mij maar zo'n kleine. Ja. Maar nee, doe mij maar zo'n grote, want dit is veel makkelijker. Oké. Want dit draait veel langzamer. Dus, en dat hoeft minder snel te draaien. Ja. Dus je ervaring, dat is je eerste waar je rekening mee moet houden. En dan nog wat je wil doen, want je hebt on-body hoepelen, dat is om je lichaam. Maar je hebt ook off-body. Dat is bijvoorbeeld om je hand, of om je voet, of om je neus. Kan ik nog niet, maar dan doen ze echt zo, als een zeehond. Om je elleboog. Dat is allemaal off-body en daarvoor moet je niet zo'n zware doen. Kijk, je mag ook weer even om je goede kant. En dan kun je proberen om te gaan springen. Bij het opvangen moet je weer door je knieën om te zorgen dat hij niet valt. Daar ben je er man van? Ja, ik ben er man van. En hoe is dat om zo'n hoepelverslaafde? Nou ja, bij ons op de slipkimmer ging het een hoepel boven het bed. Oh. Want ja, het is eigenlijk hoepel voor, hoepel na. Ja. Dus het is eigenlijk constant bezig met de hoepel. En, ja, en soms moet je er zelf ook aan lopen, zoals ze kreeg. Moest ik even... Die is te knap. Ja, gelukkig. Ik doe mijn best. En dan maken ze nog hoepels? Ik maak chick hoepels, ja. Ja, dat zei dat was afvallen en ik denk van dat ik er wel een beetje mee helpen. Ja, ik ben de assistent, de hoepelassistent. Dus ik mijn festival zou mij de tossen met de hoepelshow en zo. Oh, ja. En dan een beetje filmpjes meisje voor de Instagram en zo, dat soort dingen. Dus en wat is dan die doel? Of is het dan gewoon de liefde voor de hoepel verspreiden? Nou, mijn doel is wel... het heeft mij zoveel geluk en plezier gebracht. Dus ik hoop dat het anderen ook dat brengt. Want hoe meer mensen blij zijn, hoe meer mensen dansen, of dat nou met of zonder hoepel is, maar hoe meer je danst, hoe minder problemen er zijn wat mij betreft in de wereld. Dus daar pleit ik voor. Ja. Ja. Woehoe! Dank jullie wel. Super fijn. Super goed gedaan.